We gaan in stappen kijken naar hoe de Scheveningse vrouwendracht wordt aangekleed en kijken naar de zondagse, de daagse en de werkdracht. De vrouw draagt 1 katoenen aan 2 wollen onderrokken, afhankelijk van het weer en jaargetijden. De zomeronderrok is meestal dunner dan de winteronderrok. Als top draagt de vrouw een gevoerd jakje van een effen katoenen stof in een zachte pasteltint. Een kleur die correspondeert met de kleuren die je ziet aan de kust. De kleur van de zee, de lucht of het strand. Heeft het jak nou ook heel veel ondersteuning? Ja, nou ja, kijk, het is de bedoeling natuurlijk. Dit hebben ze ingestikt, zeg maar. Ja. Dus hier komt eigenlijk, ja, dat kan je ook hier zien, hè. Hier is het smaller. En dus hier bij de buste geeft het wat meer ruimte. Ja. Dat is de bedoeling daarvan. Ze plaatst op een van haar heupen een losse zak met een band, die ze kan bereiken door een opening in de bovenrok, een kleprok. De bovenste rok is gemaakt van een zwarte wol. Deze is aan de achterkant sterk gerimpeld en is glad aan de voorkant. Dat is bezemband. En wat is bezemband precies? Bezemband, dat is eigenlijk een stootrand eigenlijk, hè? Want als je dus slijtage hebt aan de onderkant van je rok, daardoor hebben ze dat bezemband gemaakt. En de rok is eigenlijk voor de helft gevoerd ook. Het meest detailrijke kledingstuk is natuurlijk de muts. Voor de daagse en zondagse dracht begint men met het plaatsen van de muts over een zilveren hoofdijzer. Het haar wordt eerst met de middenscheidingen aan de achterkant vastgemaakt in een knot. Het hoofdijzer is aan de voorkant versierd met een paar boeken. Fijne, met goudfiligraan afgewerkte knoppen waarin de parelspelden gestoken worden. Over het hoofdijzer heen en vastgezet met die parelspelden zit de geplooide blonde muts. Zo door dat eerste oogje vanaf het hoofdijzer. Want dat houdt die muts vast, hè? Ja. Dat houdt de muts. De muts wordt aan de achterkant met 2 bandjes vastgezet en in vorm getrokken. En dan gaan de bandjes eronder. De zondagse muts is gemaakt van kant en de muts die ze door de week droeg is gemaakt van wit batist. Nou, kijk eens. Is het niet schitterend? Ja, prachtig. Mooi, hè? Ja. Leuk. Ja? Ik zie hem zo. Oh, joh. Wat leuk, hè? Zo, wat gaaf. Prachtig. Ja, mooi, hè? Als de vrouw aan het werk is, draagt ze een werkmutsje, een nachtmuts, welke heel anders van vorm is en geen oorijzer nodig heeft. En nu voel ik me wel jong. Een soort meisje nu. Ja, zo'n meisje. Ja. Ja. Gaat de vrouw naar buiten, dan zul je haar tegenkomen in een vierkante schouderdoek met franjes, welke dubbel gevouwen is tot een grote driehoek. Deze schouderdoek correspondeert op zondag met de kleur van het jak. Bij de daagse dracht draagt ze een doek met wollen franje. En dan is er ook nog de Turkse doek, welke zowel zondags als daags gedragen worden. Waarom heet hij nou eigenlijk de Turkse doek? Dat is een vraag dat weinig mensen dat weten. Ja. Waar die echt vandaan komt. Is altijd toch een raadsel. Ja. In de nek worden een aantal plooien gevouwen en aan de voorkant worden de punten van het doek onder het schort vastgespeld aan de rokband. Aan de achterkant wordt het doek ook vastgespeld aan de rok. De schortenband wordt er dan overheen teruggeslagen. Dit wordt in Scheveningen het hipje genoemd. Vervolgens zet ze de doek aan de voorkant vast met een gouden hartspeld. Zo. Een hartspeld met een kroontje erop. Gek. Ja. Kijk. Dat is het. Over de bovenrok komt een schort, waarvan je aan de kleur of het motief kunt zien wat de vrouw aan het doen is. Een zwart zijden schort, afgezet met wit band, de negger, is voor de zondag. Een geruit schort is voor wanneer de vrouw huiselijk werk aan het doen is. Het gestreepte schort, drilschort, is voor netjes door de week. Ten slotte het witte schort, een sloof dat gemaakt is van zeildoek, wordt gedragen wanneer de vrouwen netten boeten. Met name het drilschort heeft zichtbaar 72 gestreken vakjes. Daarmee kon je zien of de vrouw een schoon schort droeg. Een schort dat al vaker gedragen is, heeft geen vakjes meer. Verder draagt de vrouw zondags een slot om haar hals, met granaten en een hartspeld. Is de vrouw in de rouw, dan droeg ze geen slot of hartspeld. Al haar kleding is dan in het zwart. Op zondag hoorde er ook een pastelkleurige schoudermantel bij de dracht. Een zware mantel met een geplooide band op de kraag aan de achterkant.